Dat je best wel nu de haven in de volkamp. Hier voor 3 dagen hier in orde hier. De Titanic. Zoer. Ping varen. Ja, als je wilt staat er wel op de foto hoor. Nog een keer uit de schroeven er nog op. Mooi zo man. Wat er nou weer een Titanic komt, ik doe de eerste rij net mee. En geen spijt. Onder die hele stap eventjes. Het is ook een hele grote concurrent van hem natuurlijk, want Ja, dat is een heel groot verkocht in Amerika. Maar aan de andere kant ook mensen hier. En dat is ook weer een uitdaging. En dit is allemaal nieuw. Ja. En ja, ik heb een doelgroep van gezinnen. Zonnecollectoren is het natuurlijk. Zit op welke vaak zit zonnecollector voor warmte. Oh, ja, geen ping, maar niet voor stroom. Nee, dat heb ik wel. Nee, maar die ook niet. Ja, dat zit er. Kijk je naar het land hiernaast. Ja, dat is vroeger veel meer afgegraven, dus veel lager. Ja. Maar daar willen we meer iets van chalet op hebben, dat je een beetje de afscheiding ook hebt. Dus nou ja, daar zijn we dan mee bezig. En het begint al een beetje weer te lopen, een beetje. Ja? Ja. Mooi. Hoe ben je slagen? Dat is een potje. We werken wel met dat te maken is met de rol. Doe het. Oliforie, op buitenlasting. Dit is bij de dames, ja, dat leuk is. Dat laten we niet kijken. Oh, dat leuk dan. Ja, goed. Ja, dan gaat dit ook nog wel door, denk ik. Hè? Misschien dat mensen dat in een wat trage tempo hebben, dat ze pas nu niet. Ja. Ja, je kan je hebt het slimmer doen. Je houdt wel aan uit als je maar zie je. Ja, dat is wel heel mooi. Ja, dat hoed halen, ja. Oh, mooi. Ja. Maar, wat zou ik zeggen? Is er ook in een boeren? Nee? Oh, bloem is wel even, hè? Ja, nou, mooi. Ik kan niet leuk doen. Hier is wel heel goed.